allerlaatste dag van Vastelovendgasten van dit jaar 2019. Vanaf de brandbeerboete, groene boetezittingboot verzint in de thuishaven van de rederij die ons de ganse week verzorgd gaat. Verzint in Maastricht. En ik ben echt gruut, zoals ze dat zeggen, dat hij neer van me steekt. De hoergeet, de echte hoergeet van Groet Maastricht, Prins Ben de Eerste. Ben, fijn dat we hem mogen zien. Ja, we zien blij dat Gerij zit. Gezeten heb ik begrepen, vorige week vanuit Venlo vertrokken. Venlo, de tweede carnavalstad van zeg maar rustig, niet alleen Limburg, maar van de wereld. Ja. Toen zeker tegen de stroom op zeker naar boven gevaren. Het wordt een avontuur worden. Het was een Robinson Crusoe gebeuren. Het wordt echt fantastisch. Dat geloof ik, dat hebben we gezien op de televisie. Hans er een beetje zin in binnen. Zit je al binnen geweest? Ik ben juist, ja, ik heb gehoord, hè? Het is nu al aan de gang. Goed zo, dan gaan we naar binnen. Vastelovendgasten! Hey! Een moment met ons in beutje, vastelovend vieren op de Maas. Vandaag Maastricht met het ganse zooitje, doe ons een vier en zing, vertel en zwier en spring op de B. B van is de tot de mokerij, hoe is de boot naar het tij, Wat een flarres goed geleerd. Zangeres Gwen is hij. Hij zit er Vastelovensverein van Kerkroo West. En daarachter Sisjoen, gans compleet. Hey! En de jeugd van Maastricht, volle bak. Verzund is in Maastricht voor deze laatste aflevering van Vastelovendgasten. En waarom zijn we in Maastricht? Omdat in de meeste VVV-gidsen staat dat Maastricht de schoonste stad van Nederland is. We gaan eens even kijken of dat klopt hier. Kijk eens wat ze daar aan. Oh, het is allemaal zo schoon verseerd voor Vastelovend. Fantastisch. En de vlaggen hangen uit. Die hangt ook op de boot, deze vlag hier. Dat had ik de ganse week al gezien. Zie ik stoor. Het is toch zin om te vieren, mensen dat zien. Fantastisch. En door de Friedhof van Maastricht natuurlijk. Dans en vier en swing op de B van is de tot de mokerij, hoe is de boot? En op verzoek van de eerste artiesten even allemaal meedoen, vuurt stampen en klappen. Daar gaan we. Eerst de nacht zo, dus alweer een duister nacht. Eerst de nacht zo, dus alweer een duister nacht. Zien de meisjes stiekem nog een feins op jacht. Zien de meisjes stiekem nog een feins op jacht. Met de jongens wordt de ganse nacht geschant. Met de jongens wordt de ganse nacht geschant. Met elkaar mensen kriegen geen kans. Met elkaar mensen kriegen geen kans. Maar dan zien ze in de motorschool. Maar dan willen ze naar Oesto gaan. Geef me Janneke, nu geef me Janneke, want mam is niet loes. Kom lekker manneke, nu kom lekker manneke, we gaan achter hem. Maar daarna is het allemaal hem. En dan gaan we! Jatta, zing maar! Is de man zo vol wie een volle man? Is de romant die er lang niet van de pan? Is de romant die er lang niet van de pan? Zien de meisjes weer tot 10 vol leef? Zien de meisjes weer tot 10 vol leef? En de jongens spullen voor de harten deef? En de jongens spullen voor de harten deef? Maar dan zien ze in een motorschool. Zingen! Maar dan willen ze naar Oesto gaan. Kom lekker manneke, kom lekker manneke, en breng me naar huis. Geef me je hanneke, nu geef me je hanneke, want mam is niet toes. Kom lekker manneke, nu kom lekker manneke, we gaan achter hem. Maar daarna is het allemaal rum. En doe het met de koeren. Kom lekker manneke, nu kom lekker manneke, en breng me naar huis. Geef me je hanneke, nu geef me je hanneke, want mam is niet toes. Kom lekker manneke, we gaan achter hem. Maar daarna is het allemaal hem. Maar daarna is het allemaal
is het allemaal. Is het grote mogelijkheid. Ja, zeker. Sisjoem, gans compleet. Ik kijk of Bart misschien even de ganse langzame buurt mag, zodat de gewonde Jos van Herpen deze kant op kan komen. Nog een plaster erop. De kumpen. Langzaam, hè. De kumpen hier, ja zeker. Het gaat even doeren. De mokerij. Iedereen te zingen. Wat is het tot de moker? Oh, Jos. Maar jong. Kom erbij. Ja, deze kant alsjeblieft. Niet hel doe je dan. Ja, ik doe niet te hel. Oh, is gewond. Ik doe mijn hang omhoog, tegen het plafond. De vraag aan mij wie het gaat, dan moet ik aan Dick vragen. Dan had het gehaald, hè? Ik heb het gehaald. Nee, wacht even. Dat kan ik wel eens dinsdagnacht zeggen of ik het gehaald heb. Want dat is altijd waar de uitdaging, de vastelavond. De vastelavond uiteraard hier. En ik hoop het goed met te maken. Hè. Het is nu vrijdag. En ja, het zijn nog een paar dagen. En ik hoop gewoon dat ik dat allemaal met mag maken nog hier. Want die vrouw Marley, die vond zich terug in een plas bloot eigenlijk. Ja. Oh, wacht even. Ja, daar begint ik nog in te pakken. Die vrouw vond zich terug onderaan de trap, dat wordt eigenlijk. Ja, en daar weet ik eigenlijk niks meer van. Pas in het ziekenhuis kwam ik bij. En ik moet zeggen, ja, ze heeft me zo gerepareerd. Wat nu hij door de kapitein is aan het doen. Ik weet niet, we werden begonnen wat. Maar... Ja, dat had gisteren BAV gehad. Dus dat is het ding. Oh, en ik ben wel leidend voorwerp. Hè. Ja. En ik moet dus zeggen, ik heb ook een chic medaille van de Tempelis ontvangen. Ja. En normaal zit er een kettingsje aan of een tuikje. Ik heb hem met een pluistertje. Dat is hartstikke goed. Jos is hij, Sisjoem is hij. En we gaan ze straks nog een keer huren. Is kwesselen! En dan wil ik goed nodigen de prinsen van de Flarissen. Die komen erbij zitten. En vrouwen ook de prins het sub. Hè. Kom nog maar bij, Lucia. Ja, zeker. Dat is die om te gaan prinsen kwesselen. Want ja, ik ga de vragen nu wel. Ja, zeker. Dat is wel handig. Hè. Die lekker eens even zoeken wat de bedoeling is met de prinsenquiz. Want dat snap ik niet. We spelen dus met de prins Lucia de Eerste, Oetsub, en prins Bas van de Vlaarse Oetgeleen. We maken kennis met de regio aan de hand van meer keuzevragen. Dan weten deze prinsen als vertegenwoordiger van hun regio voor ingezet. Meer keuzevragen. Wens het antwoord denkt te weten, huids op de bel. Zullen we hem even testen, Lucia? Probeer dat goed. Ja, die deed het. Voor gewoon spelen, weer voor ophuren, ook voor rekenen. De verlezer luidt een veer en zet sorry op de camera. Is dat goed? Zijn we er klaar voor? Oké. Vraag 1. Goed luisteren. Jos van Herpen, zanger van Sisjoem, is dus van de trap gevallen. 38 ribben gekneusd, stuk in de kraak. Wat hebben we alle nu net? Maar welke andere beroemde Limburgse artiest is net voor de vastelovend ook gevallen? Is dat A. Guido Dieteren, B. Martin Diederen of C. Guido van de Schientaler? U op die bel, man, hè? C. Antwoord C. En dat is het goede antwoord. Het is 1-0 voor Geleen. Ja, zeker. Ja, geleden. Ja, zeker. Vraag 2. Zullen we dan, omdat Zoom groot als een vraag over Geleen stellen. In de 11e van de 11e geet in Geleen gaat de log in. Is dat A, een geit? Is dat B, een ul? Is dat C, een gaasketel? Kom eens je. Ah, jammer. C. Het antwoord C is ook goed. 2-0 voor Geleen. Ik ga er niks aan doen. Heel goed met geleden. Oké. Dit werd dan de erekwestie nu, hè. Hoe gaat Lucia? Nog over, hè. Goed luisteren. De hemelsbrede afstand van Geleen naar Sibbe is 14 kilometer, precies. Welke plaats ligt precies in het midden? Is dat antwoord A, Ulestraten, antwoord B, Aalbeek, antwoord C, Schummert? Schummert, het is 2-1, maar dat is toch verloren. Ah. Geleen is gewonnen! Sorry zeg. Sorry hè. Sorry, dat wordt het prinsenquizzelen. Bart, gang toe is op zoek naar de zoon De zoon van Roy, van Andy en Roy. Oh, maar dan weet ik, dat is de prins, hè. Dat is Is prins dat prins? geworden, ja. Dat is Kai. Kai de eerste, even zoeken hoe. Waar is Tom, hoe best? Nou, je zit er toch ergens al. Oh, dat is Kai. Je staat al recht, kijk, met de sjaal om van, ja, met de baai en alles. Nee, dat is van Andy en Roy. Oh, een leuke sjaal. Hoi Kai, wie is het met die? Goed, hè? Hey, die de pap is ook prins geweest. Hè. Wat is zo de leukste tip wat dat ik gegeven heb? Als wat ze moest doen als prins was, zeg maar. Goed lachen en zo. En goed voorop in de Polonaise. Doe eens even een klein stukje heel goed lachen in de camera. En even een stukje Polonaise dan. Kom, even. Tingelingeling. Dan komt de Alpen Express. Dat doet toch goed, dat tingelingeling. Hey, komt er aan. Heb zo dat liedje van pap wel is. Vergeet dat liedje van pap ook alweer, mensen. Ja, Doe eens dan. ik zing eigenlijk niet. Oh, En de Polonaises. gewoon lachen dan. Dan lach maar even. Dan zeg maar, hier komt pap met de hangeren en dan met het liedje.
Hier komen Andy en Roy met plak de wiezers vast. Ja, Andy en Roy. Laten we komen. Ja, met de voet, hè. Met vastelovend lukt het type snel, dus plak voor alle wiezers vast. Maar je had er ook de laatste ronde bij, en alles moet in de kast. We moeten hier en ook nog door naartoe, wat niet geweest, dat is dus niet. Dus hang maar druk de jas en plak de wiezers vast, maar dan verloor weer alle drie. Dus hang maar druk de jas en plak de wiezers vast, maar dan verloor weer alle drie. Voor de Hennis, hè. Zit eens op, want hij spreekt er weer van op. Dringend u, verdienen op de kop. Ik stuur aan en dan houden we weer af. We moeten door, want daar klinken weer Hallo! Het was weer een 3 dagen wat ieder wil. Zet gewoon de klok van zachte stil. Het was de lovend lukt het niet te snel. Het stak voor alle wiezers vast. Maar je had er ook de laatste ronde bij. En alles moet in de kast. We moeten hier en ook nog door naartoe. Wat niet geweest, dat is dus niet. Dus hang maar druk de jas en plak de wiezers vast. Maar het wordt nu weer alle drie. Dus hang maar druk de jas en plak de wiezers vast. Maar het wordt nu weer alle drie. Zonnebol, trek je sneller als voorbij. Op die winkel, hou ga kinderen niet meer. Maar gelukkig hebben we weer een rondje gekomen. Zus nog. Het is te goed, want dan hebben we het gedaan. Het was weer in 3 dagen wat ieder wil. Zet gewoon de klok van zachte stil. Het was te lopen, lukt het niet te snel. Dus plak voor alle wiezers vast. Maar je had er ook de laatste ronde bij. En alles moet in de kast. We moeten hier en ook nog door naartoe. Wat niet geweest, dat is dus niet. Dus hang maar druk de jas en plak de wiezers vast. Dat is voor nu weer alle 10. Dus hang maar druk de jas en plak de wiezers vast. Dat is voor nu weer alle 10. Zolang de geigen niet zo weer kijkt. We de langste vaste loven ter bestijgt. Voor de mensen allemaal. Ja, kijk, hè. Het was de loven, het niet te snel. Dus plak voor alle wiezers vast. Maar je had er ook de laatste ronde bij. En alles moet in de kast. We moeten hier en ook nog door naartoe. Wat niet geweest, dat is dus niet. Dus hang maar druk de jas en plak de wiezers vast. Dat is voor nu weer alle drie. Dus hang maar druk de jas en plak de wiezers vast. Dat is voor nu weer alle drie. Ja, Andy en Roy, misschien zo op de Venlo van weer boetezitting. Morgen zo van 11 uur te volgen bij L1. En die boetezitting, ja, die gaat al decennia lang eigenlijk met. En daar komen ook, zo gaan ze af en toe, Maastrichtenaren. Uit Maastricht, ze hebben veel fans. Hij is super! We stonden amper een jaar en we hadden in Maastricht wel een paar optredens gedaan, maar nog gaat niet zoveel. En in Meersen, ja, er was een groepje wat dus ja, een keer in Maastricht had gezien en die vond het wel grappig om dus als chockerende act neer te zetten in een café vol met vastelavondsmuziek. En ja, daar bleek een scout van L1 te zien die zag van dat is misschien wel een act die we kunnen gebruiken in de zoekclub. Jan en die helden carnaval en al die met hun vrije zal. Ze heeft zich op een bed gekeken. Het net zo alles vooruit. Ze man daar vindt het niet zo ver. Want men die puut met iedereen. Schandaal! Bij mij geleerd. Schandaal! De eerste keer dat van de zoekkoelen gevraagd wordt, ja, toen was ik echt van plan om lekker te skiën. En dan lekker de dag voor vastelavond eruit te komen en dan gewoon hey, te vieren. Maar ja, daar wordt toen gevraagd om op zaterdag inderdaad in de zoekkoel te gaan spelen. Ja, toen heb ik mijn skivakantie maar afgebroken. En in de nachttrein terug naar Limburg toe. Zonder slaap die dag ingegaan. En ik stond er nog niet heel erg fris de eerste keer in de zoekkoel. I
Nou, in eerste instantie wordt het in Maastricht bedoeld voor een stukje dialectmuziek terug te krijgen in de vastlavensfeer bij jongeren. Want we merken inderdaad tot jongeren aan het afvlakken waren, tot er steeds meer invloeden van alleen maar top 40 muziek met vastelavonturen waren. Of house muziek. Of house muziek. En dat vonden we jammer. Vooral als je gaat van de kinderen ook dat soort muziek brengen. Met de touch en de feel van dialect en ook voor jongeren gericht met vastelavond. Het was wel een ode aan de Maastrichter vastelavond, toch? Absoluut. Ja, zeker. Dat noemden we dan hardcore carnaval. Voor hebben eigenlijk de bestaande medley verbasterd en dan een flinke stevige gitaar erachter. Dus een beetje vanuit de hardcore punk-achtige muziek. En dan hebben we de ganse medley eigenlijk opnieuw opgenomen op Us Meneer. U waren de reacties? Ja, niet allemaal even positief. Het was natuurlijk voor heel veel, er was natuurlijk in Jansenbach wat ook het stevigere muziek heeft gemaakt. Maar veel deed je er nog een show bovenop. En, ja, bij het begin was het niet louter positief. Nee, het was you like it or you hate it. Ja. Er zat niks tussenin. Er wordt ook gezegd van, dat is geen muziek wat die maken, die zien we gaan schreeuwen. En dat huurt er niet in de zoekcultuurs. Want dat was voor toen echt vernieuwend. En ja, later raken de lui eraan gewend. En dan krijg je dus weer positievere reacties erop. De tijd geleden alweer super op het boete zitten podium. Straks is het weer als woensdag. Door vuur is het vastelavondsdienstig. En inmiddels is er ook een traditie gewoon te vingen. Jazeker, op de maat in Gulpen. De grote Gulpen of vastelavondsfinale. En van dat evenement Erwin Lennertsen stuurt het. Erwin, welkom. Ja. Hoi, hoi, hoi. Leuk hier op die boot. Ik zie inderdaad door de kerk. Dit me denken aan Eschonstig. Maar u is inderdaad die Gulpen of vastelavondsfinale, ja. Dat is immer een beetje anders dan Angerplein evenementen. Het is er vastelavondsdienstig. Het is duurder. Ja, we kennen misschien het beelden ervan zie je nu. Dan zie je een beetje wie het eraan toe gaat. Dan kunnen we dromen met de voelen op. Wie het leven maken voor, vastelavond kennisvol. Sfeervol, een kleedplein. Lu doet nog één keer de keihard met, dan is het ook echt afgelopen. Wat kan nu wel en wat kan nu niet op die vastelavondsfinale? Hoe ver vooral vergund is de traditionele carnavalsnummers. Dus vooral veel marsen, veel walsen, hier en daar misschien in de samba. Liedjes die iedereen kent, iedereen kent mitzingen. Dat is de kracht van de vastelavondsfinale. Wie leuk super ook is, maar die zouden er nooit gestanden kunnen hebben. Dus iets traditionelere werk. En het met zingen, ja, de Luhand de stem kapot. Dus dat is misschien het. Nou, doet hij nog gewoon allemaal? Die doen nog goed, jazeker. Ja, zeker. Dat je nog echt een keer, de laatste liedjes, de laatste keer nog even lekker mee doen. Ja, dat is geweldig. Hey, nu zag ik een filmpje van artiesten in een studio die een liedje van een ganse andere artiest zingen. Kijk even die beelden aan voor kunnen bemachtigen. Is de kleur van vastelavond, rood, geel en groen, is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond, rood, geel en groen, is genoeg weer over. Ja, verzint hij allerlei liedjes zingen en de man dit huur te zingen, staat net op de beelden. Frans Steunis, waar is hij? Dit wordt een filmen. Had hij dit gefilmd? Ja, Frans wil zelf een filmen. Dit liedje namelijk, ja, een evergreen natuurlijk, een van de beste carnavalsnummers van de afgelopen jaren. Dit wordt ook gezongen op de vastelavondsfinale. Kent iedereen met zingen natuurlijk. Maar waarom zijn die artiesten dan nog mee bezig? Zit er een verrassing achter? Is er een idee met? Waarom gaat het zo? Ja, wat denken ze zelf? Dit nummer werd inderdaad door die artiesten op dat moment in de vastelavondsfinale gezongen. En zo hebben we wel meer van die, zal maar zeggen, samen zingen. Echt Limburgse gezegd, crossovers, zal maar zeggen. Hè? Dus die artiesten die samen liedjes zingen, oude liedjes zingen. Niet hun eigen repertoire, maar
evergreens uit de kast, medleys, echt, het wordt geweldig. En wist wat we ook hebben? We hebben daar inderdaad nog beer uit glaas. En dus welk liedje mag niet ontbreken? Doe me maar een piepje. Dat komt toch? Ja, de originele patronaasknuppelen. Had hij weer alle plooien glad gestreken of had er gewoon in een zak geld neergelegd? Zeg maar hier. Nee, er is geen geld aan te pas komen. Misschien een pilsje dat wel, maar nee, die komen echt in de originele bezetting, de patronaasknuppelen. En die kunt samen dus, dat piepje zingen. Dus het werd echt goed vies die in zich gehulpen. Ja, wat dacht je? Ging Poolsbandjes gratis toegankelijk? Gratis toegankelijk voor iedereen, jazeker. Op maat in Gulpen, door is de grote Gulpen of Vastelovensfinale. Dan moest op een uur of 4-5 zien. Om L1 3 uur. En L1 televisie, daar beginnen we om 9 uur aan de grote Gulpen of Vastelovensfinale. We gaan terug naar de buurt, naar Jos van Herpen met al zijn verwondingen en die andere leden van Zichum. Let op, daar komen ze. Mineus, het liedje van dit jaar. Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Ik vind nou het stappen nooit de weg naar Hoes. Want ik ga naar Oost of ik ga naar West. Het is een mirakel, wie kom ik nu toe? Moet ik in de Oost, moet ik in de West? Ja, mijn neus begint te groeien, ik weet wie dat komt. Mag ik niet met de mooie als mijn neus te leiden. Hey! Ja, daar komt dat, mijn neus! Mijn neus wijst niet de weg naar daar. Daar loop ik die met de gerust aan achterna. Mijn neus loopt altijd voor mij goed. In de wals of in de rij en hoed. Met de vaste lovend gaat ze altijd met op stap. Ben zo blij dat het mijn neus is, ja ze heet het weer gelap. Mijn neus wijst niet de weg naar daar. Daar lopen veer ze achterna. Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Iedereen wil schreeuwen, weeën, wereld zien. Dus we gaan naar Oost en we gaan naar West. We gaan met een autoboot of vliegmachine. Ja, we gaan naar Oost en we gaan naar West. Ieder jaar in februari wordt het serieus. Wees nu eens de week naar Limburg, daarvoor is mijn neus een neus. Hey! Mijn neus wijst niet de weg naar daar. Daar loop ik die met de gerust aan achterna. Mijn neus loopt altijd voor mij goed. In de wals of in de rij en hoed. Met de vaste lovend gaat ze altijd met op stap. Ben zo blij dat het mijn neus is, ja ze heet het weer gelap. Mijn neus wijst niet de weg naar daar. Daar lopen veer ze achterna. Veel willen allemaal naar Afrika, Nieuw-Zeeland of Amerika. Dat brengt dus allemaal een stukje lucht. Maar toch willen veel weer terug. En zeker met de Vastelovensfeest. Zo zien we altijd bij geweest. Komt samen rijden onderweg. Is neus bij zuster wee. Met de neus naar Oost, met de neus naar Noord, met de neus naar West, met de neus naar Zuid. En we zien weer terug, en we zien weer terug, en we zien weer terug, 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 terug. Mijn neus wijst niet de weg naar daar, daar loop ik die met de gerust aan achterna. Mijn neus loopt altijd voor mij goed, in de wals of in de rij en hoed. Met de vaste lovend gaat ze altijd met op stap. Ben zo blij dat het mijn neus is, ja ze heet het weer gelap. Mijn neus wijst niet de weg naar daar. Daar lopen veer ze achterna. Daar lopen veer ze achterna. Dank je. Ja, Zichum met Mineus. En ik kan vast verklappen, strak nog een liedje over een naas. Welkom in het zenuwcentrum van deze uitzending. Dit is Onger en een klein hukje neer voor de machinekamer. Daar zit onze regisseur in het midden, Erik. Dat is de grote baas met het Sherra Blueske aan. En Bart zit er neer en Jolien is er. En hij zit Joep, ja, die zit de hele week Fortnite te spelen. Dat deed hij eigenlijk nog immer. En hij nog een stagiair in de hoek, te maken een dag meekijken. Hij deed zo ook op play op bepaalde kasten en zo. En dan kon er allerlei filmpjes lopen. Voor zo'n bezig met de top 1111 op L1 Radio. Die telt ook af richting die boetezitting nog minder dan 100 liedjes. En al die liedjes hadden een verhaal. En we gingen een van die verhalen opholen
Daarvoor moesten we gans naar Venrooy. Mensen zien hun eigen verhaal over iemand die ze hebben verloren. Huren dat gewoon in die tekst. Ja, en ja, volgens mij een groter compliment kunnen we dan ook niet hebben. Duizend sterren bovenaan, zo ben ik de hele van. Lach nog boven, laat ze stralen van geluk. 16 juli 2016, toen is mijn vader overleden. En aan kanker. En de dagen ervoor moesten wij waken bij het bed. En ja, als je daar dan ook zit, dan ga je heel veel dingen terughalen. En toen is eigenlijk het idee ontstaan om daar eens een liedje over te schrijven. Juist ook voor vastelovend. En als ik moest gaan slapen, dan zoeken op boven gezet. Kunnen dat zien? Als ik er straks niet meer ben, denk dan aan deze zin. Dan ben je nooit zo weer. Ik dacht van, nou, de tekst is anders dan de normale vastelovensslager. Het gaat hier niet zo druk over. Dan willen we nou ook de muziek zo gaan maken zoals wij zin hebben om die muziek te maken. Ja. Lekkere beat, gitaartje, folk met, noem het Avicii, noem het welke danceartiest dan ook. Want het is een vrij mainstream sound in de dance, maar niet mainstream in vastelovend. Als ik deze alleen even de kick aanzet, is op zich niet echt meteen vastelovend. Het is gewoon een dance kick. En er komen langzaam wat andere drums bij. Nou, die tamboerijn die komt wel dukker voor, maar dit zit er ook in, deze synthesizer. En in het geheel, als je het alles bij elkaar hoort, mengt die mooi met de rest. Zo vrij muziek te maken, dat was echt wel super gaaf. En helemaal niet gewoon committeren aan wat is vastelovend of wat is niet vastelovend. Dat was het leukste aan het hele proces om van dat vervelende thema iets te maken waar we helemaal, waar je wel heel vrolijk van werden. Dit is van de allereerste thema. We stonden zelfs op een gegeven moment in de top 10 van de crematie top 10. Dus dat was natuurlijk een groter compliment kunnen we niet hebben. Nee, heel veel mensen vinden er ook gewoon steun in. Dan zien van bij bloemenzaken en zo van die bordjes gemaakt met teksten erop. En die ziet op Facebook voorbij komen van mensen die dat hebben gekocht of aan mensen hebben gegeven. Er is zelfs iemand die het de tekst laten tatoeëren. Ja, dat is waanzinnig. Ja, we gaan zoekelen. En Gwen die is ook geleid hierheen komen naar de boot om met vastelovend ben ik geboren te zingen, of niet dan? Chic hè? Met vastelovend ben ik... Ja, met vastelovend het Limburgs land. En tot er schoonste Pap is ook immer geen toeles maar eens, maak daarom voor Spaß overles te merkend. Immer goed met je dan, want dat er van komt zit je rivierig staan. Jongens, komt er aan? Met vastelovend ben ik geboren. Met vastelovend het Limburgs.
Schreuder wordt groter en koude plat. Genoot van het leven in ons fijne stad. Is veel te beleven, is hem maar gaat doet. Met mine van jou, daar springt iedereen droog. Met vastelavond ben ik geboren. Met vastelavond in het Limburgs land. En tot de schoonste ben ik verloren. Want tot de schoonste spring ik goed te baan. Strak ben ik het oude, dan laat ik het na. Ik heb dan griesharen, ze geeft dat ja, ja. Ik houd mich dan rustig, ja, zwaar door het jaar. Maar met vastelavond, dan staan we weer klaar. Kent dat? Met vastelavond ben ik geboren. Met vastelavond in het Limburgs land. Want tot de schoonste ben ik verloren. Want tot de schoonste spring ik goed te baan. Want tot de schoonste spring ik goed te baan. Dank u wel! Gwen, dankjewel. We gaan eens even heen kijken. Hij moest eens kijken wat hij op een rij zit. Dat is toch prachtig? Eens even met de hoogheid, kan het toch hoogheid? Hallo, Gert. Zit hij hier? Goed. Gaat goed? Ja. Wat is die naam? Chris. En wat hier zit van? De spoorzoekers. Spoorzoekers ook Maastricht. Ja, uit Wolder. Wolder zelf. Dat duurt er een beetje bij waren. Ja. Wie is het tot nu toe? Want het moet eigenlijk nog echt beginnen. hè? Ja, maar de groepsactiviteit zit er niet op. Het is eigenlijk best wel vrij. Ja, eigenlijk wel. Wat is dan nog het programma? Dan maar ze die privézaken nog gewoon op straat gooien. Hè? Wat ga je doen met Vasseloven? Maandag gewoon voor in de optocht van Wolder. En gewoon voor met de spoorzoekers. Het is wel lekker op in de wagen en snoepjes uitgooien. Ja, dat wel. Hoeveel kilo was ze dan? Misschien even 13 of zo. 13 kilo snoep. In Wolder moest ze 11 kilo. In Wolder in de optocht. Weet je, snoepjes wil zetten, moest ze door, zie je. Ken je hier, weet ik, aftellen woord roepen met z'n allen? Ja, hè? Het woord is bumper. Tel ik tot 3 en dan roep je hier allemaal keihard bumper. Zullen we dat doen? Lukt dat hoog? Luister eens goed. Ja, ik denk het wel. Nog over. 3, 2, 1. Bumper! Ja! Goed zo. Ik wil de hoogheid van Kerkroo-West aan tafel vragen. Want Timo is door prins, Timo de eerste. En dat is in de grote droom geweest. Dat had meer jongens, dat huisje wel zedig hoogheid. Kom erbij. Dat was een bijzonder verhaal. En dat had alles te maken met dit pinke. Want de verloosting mam, ja, laten we verdomme meteen mee beginnen. Daar hebben we het gehad, Timo. 7 jaar geleden. Wat wordt er aan de hand? Zou een hersentumor. Een hersentumor. En dat gevecht had ze verloren. De woordstoel, wie niet gevraagd om prinsen? Vorig jaar. Vorig jaar de eerste keer en de tweede keer is eigenlijk dit jaar in mei geweest. En toen dacht ze, misschien moet ik toch het met prinschap in relatie tot dat. Wie ging dat? Ja, ik hou het idee om te doen, alleen ja, we moeten het toch waarmaken. En dat wordt wel een gans proces om te doen. En ja, ik hou het idee om dat te doen, omdat in Duitsland doen ze dat, is dat normaal. En hier in Limburg doen ze dat niet. En voor mij hoort het zo van, ja, weet je wat, ik ga dat gewoon eens een keer doen. En ja, dat het zo uitpakt wie het nu moet uitpakken, dat is grandioos. Ik zal het verhaal even vertellen. Dit pinke, dat staat vol van symboliek. Dat symboliseert het leven van Timo. Daar is aandacht in voor zijn man die hij dus verloren had. En Timo doet dags, ik ga deze pin gewoon echt verkopen. En kijken we voor geld met ophalen, dan kan dat nou het goede doel. Stichtinghersentumor.nl, dat is de website dan. Stichtinghersentumor.nl, ja. Dat wordt. En goed, ik ga gekeken erop.
ik heb niet dat uitgezocht welke stichting, want er zijn er 2 die dat doen. En de ene past er best met mij. Ik moet de man van de stichting excuseren, die is vandaag opa geworden. Dus daar zou eigenlijk goed erbij zijn. Maar dat mag niet zo, het gaat om dik. Nee, het gaat om mij. Dus, ja. Zo best gewoon de hoe geeft. Ja. Hey, dat doe wits niet. Wat het tussenstand op dit moment is, wat het bedrag is, wat is opgehaald. Dat wil zo niet, want de lui van die vereniging had dat bijgehouden. Ja, maar en we gaan het zo meteen bekend maken. Zo meteen. We gaan eerst even bingo, dames en heren, op de boot. Lekker bingo op de boot. Pak de luidjes te beat, wel hartstikke spannend. Roger, veel voordeel heb je bij. Ik heb van de overkant van de café de ben ik gestaan. Dat mogen allemaal. Heb je de luidjes bij de hand? Daar gaan we. We gaan voor een sjaal, hebben ze wel nu deze dag. Want het wordt handig lekker weer van de week, maar van het weekend wordt het get minder. En voor een tuut nonnenvotten. Kan je even de roffel doen? Het nummer is geworden. Ja, ik heb hem hier al. 716. 716. Weet dat? 716. Neem eens. Ga wel sneller hier, anders pak je nu luidje. Neem eens. Nou ja, we zien het dadelijk wel. Maak maar bekend wie het geworden is en wie van het geworden is. Ja, zeker, want die adjudant steekt hij met die adjudanten, leden van de vereniging. En die gaat nu, en ik weet het ook niet, een bedrag opschrijven wat voor hersentumor.nl is opgehaald. Wat stoet dus met het verkoop van dispens als bij je gehoord. Heren, door godder. Maar wel een beetje roffelen dan, hè? Ja, wat spannend, de kumpen, hè? Ze had er stift erbij. Ik kan het ook niet zien. Cijfers weer erop gezet. Zijn we er? Wat meer, hè? Let op, de kunten. Oeh. Kijk eens door. 4.057 euro en 7 cent. Namens de pins naar de stichting hersentumor.nl. Dat is toch grandioos. Grandioos. Ik schuurt er gans vol van. Wilt ze nog helpen? Hey, op de boot zijn pinkjes nog te koop. Dus daar kunnen de lui nog een duit in het zakje doen. En kijk op de website van de Vastelovensverein Kerkrooi-West, vvkw.nl. Timo, dankjewel. Ik hoop dat het dubbele weer, man. Ja, ik hoop het ook. Applaus voor Timo. En ik heb de prins net gewonnen hier. Prins Casey. Ja. Brand is ook een winnaar van de bingo, is ook geregeld. Nou, dan kennen we gewoon Durg, want in gans Limburg werd vastelovend gevierd. Morgen trapt L1 af in Venlo, wat natuurlijk ook een echte vastelovenstad is. Dus ze zijn er altijd bezig met alleen die dag. Let op. Zo. Ja, het was natuurlijk in het begin waren wij met 6 man bestuur en was het allemaal kleinschalig, hadden we 2 podia's. Nu zijn we 17 jaar verder, hebben we 8 podia's. Met natuurlijk nu een jeugdpodium er weer bij. Ja, het is alleen maar gegroeid. Hè. We zijn van 6 mensen naar 18 bestuursleden gegaan. Het wordt bijna een bedrijf wat je aan het leiden bent. Is dit een van uw hobby's? Ja, dit is eigenlijk mijn grootste hobby die ik buiten de boetezitting heb. Is dit toch wel het mooiste wat er is, vind ik tenminste. Doet u dit vaak dan? Nou, we hebben wat toernooien natuurlijk. En dan spelen we 3 toernooien in een jaar. Die duren 3 weekenden zijn dat eigenlijk. En dan kunnen we rankingpunten verdienen. En dan gaan we ons plaatsen voor het Nederlands kampioenschap. Dat is de bedoeling. En afgelopen jaar ben ik tweede geworden. Ho, ho, ho. Wat is dat mooi. Ik kreeg van de week de vraag, ja, ik ben bevallen en ik moet kolven. Maar ik ga ook met vastlovend graag uit en zo. En waar kan ik dan kolven? Nou ja, ik heb die vraag nog nooit gehad. Maar goed, dan ga ik toch kijken of er locaties zijn waar men boven terecht kan voor dat te doen natuurlijk. En als ze daarbij hulp nodig heeft, dat ze mij dan altijd... Nee, maar goed, ja, ook... kijk, kasteleins krijgen een factuur. Ja, ik kan die niet op tijd betalen. Mag het een weekje later? Nou, zo, allemaal zo'n dingetjes. Of een podium staat... ja, we zoeken nog bijvoorbeeld nog een podium voor op het postkantoor, of bij het station. Nou ja, goed, of er moet nog ergens geluid komen. Of een bondenwagen die staat in de weg, we willen toch liever anders. Ja, dat zijn allemaal zo'n dingetjes die komen toch weer voorbij. En mensen met problemen die komen allemaal bij jou dan? Nou, niet alleen bij mij. Ik denk dat de rest ook wel gebeld wordt. Maar ja, ik heb nou een kop die ze overal nogal eens tegenkomen. Of het nou op televisie, op de radio of waar dan ook. Dus ja, dan ben je vaak
Vind je dat het vervelend? aanspreekpunt. Nee, ik vind het zeker niet vervelend. Nee hoor, nee. Ik vind het eigenlijk alleen maar leuk. Ja, het is natuurlijk een prachtig succes met 30.000 mensen in de staat. En we krijgen natuurlijk concurrentie in het zuiden. En die is er al. Hè, ook in Roermond en misschien in Sittard. Maar toch, de start van de vastelovend, dat gebeurt in Venlo. En dat leeft gelukkig nog bij heel veel Limburgers. Dus je denkt niet dat dat de concurrentieprobleem is voor Venlo? Ik denk het niet. Ik denk dat het altijd... ja, ik zou niet weten om welke reden mensen... Ja, de verscheidenheid die wij bieden, hè, want wij vieren vastelovend in de breedste zin van het woord. Dus we hebben en kleinkunst en we hebben zoetjes fiedelen. Hè, en we hebben gewoon voor de jeugd de vastelovend, maar ook voor de senioren, hè, de blauwe zaterdag bijvoorbeeld. Dus wij bieden nogal een verscheidenheid in de zin van vastelovend vieren in de breedste zin van het woord. Hij doet het ook nog. Mooi hè? Ik kan een ek af, ik kan ze niet meer bij. Ik kan een ek. Ja, dat wordt de Einzelgänger van u. Kent ze misschien als commentator van de Einzelgänger optocht en jurylid Roger Lataster. Ja, die moet je het kennen natuurlijk. Kom een keer op 31 maart is de Einzelgänger optocht in Gijsteren. Schrijven l1.nl. Tijd voor muziek uit Maastricht. Collega Tim Opperbroek van de radio zegt: dit is het tweede met mijn lepke. Dit werd een cultnummer. Voor het metmaken hij op de boot. Een sjoeske voor mi poeske. Feesten in de bonte steuren we ze wel eens mee. Dat rommelen en toeten en die bloren om de veun. Veel roepen dan de koffie in, want iedereen heeft doos. En roken op de Noordbaan. Daar een volle boos. Jumper! En 2, 3. Marie, Sjoeske, voor mijn poesje en een jupje voor mijn puukje en zijn kind. Een ganse schotelbeer, een zevenupje voor mijn pupje en een drupje voor mijn mupje en mijn naam, maar een echte schobbeleer. 2 halve met een cognacje en gatneutjes in een hekje en voor Ampa een glaasje roeie wien en een tonic van Lola limonade en een cola. Ach, wat zou we weer toch zonder oma zien? Zijn schotel helt er in de lok met blauwen om zijn veul. Heel goed zie jij in iedere box, het wordt in minstens mee. Tot houden van bestellingen is bij zijn ganse toe. Heel goed zie in de bloei. De ganse overlangt de joe. Marie, Sjoeske, voor mijn poesje en een jupje voor mijn puukje en zijn kind. Een ganse schotelbeer, een zevenupje voor mijn pupje en een clubje voor mijn mupje en mijn ama, een echte schobbeleer. 2 halve met een cognacje en gatneutjes in het dekje en voor Ampa een glaasje roeie wien en een tonic van Lola limonade en een cola. Ach, wat zou we weer toch zonder oma zien?
ze short alweer. Een zevenupje voor mijn pupje en mijn drupje voor mijn drupje en mijn aan, maar een echte schottenleer. 2 hallen rum en een projectje en je hebt neutjes in een bekje en verant waar ik lees je roeie wie. En een tonic fruit en Lola limonade en een cola. Ach, wat zou we 40 zondag over zien? Ach, wat zou we 40 zondag over zien? Oeh, dit niks. Kijk eens aan. Sjoeske voor mijn poeske. Mannen, geweldig. Dit is in één keer gebeurd en dit is morgen ritje Venlo, geloof ik. Hè? Ja, dat is morgen richting Venlo. Hoe spannend is dat? Heel spannend. Goed zo, dan moet er nu naar bed. Oeh, dit niks worden. Het kent die kant op. Ik vind dat zo leuk, hè, al die Maastrichtse liedjes. Hè. Vooral toevallig zag ik achter de piano ineens Roger Villevoix opduiken. Zullen we even met z'n allen zingen voor Maastricht? Lijkt me wel, hè. Roger Villevoix met Bart aan de piano. En een goede microfoon voor gesminkt. En met blauwe moeten we gebruiken. De blauwe. Wat de blauwe microfoon, de blauwe. Want mijn lief Maastricht, moest de orkums, moest de geest, bleef toch Maastricht. Stad met victorie, historie en ook wel een schet tegenslag. Met Dominik Ruts op Maastricht iedere dag. Dus dit was voor mij, jongens, dit was voor mij. Ja, dit was voor mij. Oh, zich verniet, mis de charme, stad van ze was. Hart van Maastricht, dat bleef sloontjes zo lang als hier de wacht hield. Dus kom maar gerust naar Maastricht. Wacht, kan ze hier leven? Kan ze hier leven? Wacht hier! En sleine grummel, waar ik al gruut, tot mijn weg, hemelstoom in Maastricht. Jongens, dan komen we op en neer. La la la, ja la la, zingen! Zing het maar goed voor Maastricht. En nu de lui achterin met zingen. La la la, ja la la, zingen! Want niks is te goed voor Maastricht. Sorry. Doe maar gewoon even vanuit je man. Doe maar hammer even vast. Nee, jongens, even. Het is een live-uitzending. Het is een live-uitzending. En dan heb je een pauze gebeurd. En nu ben je de overkant aan het buiten. Dan gaan we nog. Mijn leef Maastricht. Moest de hoog, moest de geest, bleef toch Maastricht. Stad met victorie, historie en ook wel een schet tegenslag. En toen ben ik gruts op Maastricht iedere dag. Er staat aan de Maas, die hoog zich verniet, mis de charme, stad van ze was. Taart van Maastricht, dat bleef sloontjes zo lang als hier de wacht hield. Dus kom maar gerust naar Maastricht als je wil. Daar komen we weer, daar komen we. En een kleine grummel, waar ik al gruts. Tot mijn weg, hemelstoom in Maastricht. Ja, dan gaan we zingen met z'n allen. La la la, ja la la, zingen. Ja la la, ja la la. Zing het maar goed voor Maastricht. Geert goed, Bart, Geert goed, dan komen we nog niet. La la la, la la, zingen. Ja la la, ja la la. Want niks is te goed voor Maastricht. Bart, het ging één keer mis, we doen één keer extra. La la la, la la la, la la la. Zing het maar goed voor Maastricht. En doe met de ganse boot.
want niks is te goed voor Maastricht. Roger Vilva en Miele Maastricht. Dankjewel Roger. Gauw terug snabbelen. Echt geld verdienen. Hij begon dus aan de gang met het schönsverseerde Vastelovenscafé. Want dit is de grote dag, hè. De uitslag moet komen. En die cafés dat worden aan elkaar gewaagd. We hadden allerlei juries er nog te kijken. Andere cafébazen. Maar we gaan gewoon in de winnaar trekken. Zo voor dat de prins van de Vlaars willen doen. Dat lijkt me geen integere jong. Bas kent dat, hè. Bas trekken zijn brief en leert veel wat erop zit. Café Don Quixote Brach. Café Don Quixote Brach is het schönsverseerde Vastelovenscafé. En we kijken nog een keer naar de foto. Ja, met de mulen en ballonkjes en allerlei lichtslangen. Is echt fantastisch goede. Proficiat, er kriet ergens in de zomer een gevelbordje. Gefeliciteerd ermee, de Brach. Nee, ik schroef dat wel eraan. En het is niet voor artiesten, want we verzunden op de laatste dag van de Vastelovensboot. En dan moet gezongen worden. Dus hij zingt uit Valkenberg en een beetje uit Sub. En die Roy en de Naas. We steken ons naast in Vastelovenzaken. Een veren benaast voor wat hij de stemming brengt. Sloten vier nu een lange naast maken. Nog iedereen weer het anders overdenkt. We leven eerst weer naast. Alles goed wat erin zit en meer. Blieft die eigen leven baas. Op onze leven water nodig zit. Als ze alles naast ons hangen. Dat kijkt niet alles naast. Voor wie veel zijn niet voor een op te vangen. Want een naast die heeft er twee. En dat zijn. 1, 2, 3. We kunnen de boel maken. Charlotte nog niks door ons weer naar ze boven. Dat vliegen vind ik genoeg onder de naast. Ja, dat komt er. Naast de ruimte verig te verkloren. Willen we hier toch het allergrootste gas. We leven eerst weer naast. Als goed wat erin zit en die vliegt die eigen leven de baas. Wat lukt ze liever water nodig zit. Als ze alles naast ons hangen. Dat kijkt niet alles naast. Voor wie veel zin niet voor een lot te vangen. Want een naast die heeft er niet. Danspolitie. We geven allemaal nog een keer volle gas. En we dachten dat het een liedje was. We hebben veel flink die nu naast. We leven die dansen voor. Hier naast. Alles goed wat erin zit en meer. Lief die eigen leven de baas. Op luxe leven water nodig zit. En als ze alles naast ons hangen. Dat kijkt niet alles naast. Voor wie veel zin niet voor een lot te vangen. Want een naast die heeft er. Want een naast die heeft er. Want een naast die heeft er weer. En die Roy en de Naas, jongens, dankjewel, dankjewel. Hey, ze komen weer aan het eind van een seizoen Vastelovensgas. Ja, hoor, maar zie je eigenlijk, hè. Voor wat weet je. Hartstikke leuke week gehad. En hadden dus beloofd dat hij ging zingen. Waar is onze kapitein op Maastricht? Waar is ze, Kumpen? Ja, hey, Oh. even met de microfoon. Hier. Ja, zeker. Hey, die kap af. Kom, laat zien wat ze drongen was. Kom maar hier. Ja, kijk eens aan. Hoppakee, kom maar. Maastricht is niet breed, maar Maastricht dat is lang. Maastricht is de stad van de
schat, dat is de juiste kracht van de score. Ja, dit wordt vastelovend gasten voor dit jaar vanaf de brandbeerboet, gewoon de boetenzittingboot. Het wordt fantastisch om te maken. Gans vastelovend 4 in Limburg is een beetje langsgekomen. Dus 4 hopen maar een beetje dat dit volgend jaar werken. Voor dadelijk, lekker slopen, trusten vast. Vaarwel, een fijne vastelovend en gans geer tot volgend jaar. Als we ook een refreintje. En een goeie vastenavond. 4 vastenavond. Op de B. Maastricht is niet breed, maar Maastricht, dat is lang. Maastricht